En dan zijn ze plotseling wel welkom, omdat er geen sticker PVV op zit. Dat vind ik heel erg merkwaardig. Ik wil daar niet van bij laten gaan, want dat is niet waar. De voorlaatste radio-uitzending van De Stemming was een aflevering in stijl met felle discussie over de uittreders bij de PVV. René Klaassen brak met 6 Kamerleden met de partij van Wilders uit onvrede met de starre leiding. Hij wil met zijn nieuwe groep meer zicht op concrete resultaten, ook als dat een politiek compromis vereist. Maar als we in plaats van 0 migranten in Nederland met een keuze die we maken het wel minder worden, zullen we dat altijd steunen. En verder zal de hoge tonen over islamisering, dat zal bij ons waarschijnlijk, maar dat verwacht ik echt echt geen voet aan de bodem krijgen. Als er straks verkiezingen komen, dan gaat iedereen die sympathie heeft voor de PVV en het gedachtegoed van die PVV, die gaat gewoon op het origineel stemmen. En dat is Geert. En niet deze club met 7. Bovendien, alle andere fracties, Eerste Kamer, lokaal, regionaal, hebben zich allemaal al solidair verklaard met Geert. Dus dat de media nu roept van de PVV is ontploft en valt uit elkaar, dat is vooral wishful thinking. Nu zijn ze weg bij de PVV. En de PVV kan gewoon de deur dichttrekken en ze zijn buitengesloten, letterlijk en figuurlijk. Dus er zal binnen de PVV, zolang Geert Wilders er is, zal er echt helemaal niks gaan veranderen. En ook politicoloog Nico Baakman ziet strategisch weinig heil in de stap van Klaassen en consorten. Het is niet aardig te zeggen, maar ik denk dat het politieke zelfmoord is voor die 6 mensen zo. U zegt dat is politieke zelfmoord. Waarom? De 2 sterke punten van de PVV, dat zijn Geert Wilders en dat is het verhaal over immigratie. Dat verhaal van de immigratie, dat kun je niet leveren, want dat is geen probleem wat je op kunt lossen. En ze hebben geen Wilders, dus ik denk dat ze bij de volgende verkiezingen, daar gaan ze de mist in.